Beste wethouder en gasten, van harte welkom op ons kerstconcert. Wat is het toch bijzonder dat wij samen met twee prachtige koren dit kerstconcert mogen verzorgen en er gezamenlijk van mogen genieten. In deze donkere en onzekere tijden, waarin de wereld zo intens verdeeld is, herinnert Kerstmis ons aan het licht dat in ieder van ons aanwezig is. Een licht dat, hoe klein soms ook, nooit zal doven. Mogen wij kracht putten uit de liefde en hoop die Kerstmis ons brengt. En elkaar inspireren om dat licht verder te verspreiden. Ik wens u allen een kerst vol warmte, vrede en momenten om te koesteren. Daarom werd dit concert geopend met het nummer Komt allen tezamen. Want hier vieren we de kerst niet alleen, maar samen. Tijdens dit concert zullen we ook minder traditionele liederen zingen. Onze presentatrice, Franka Tesselaar, zal ons hierbij begeleiden. Ik wens u veel zang, kijk- en luisterplezier met dit mooie concert. Ga je gang. Dag, dames en heren. Fijn dat u er weer bent bij dit muzikale feest. Die begon met samenzang. De samenzang die ons verbindt, juist in de kersttijd. Want je moet naar elkaar luisteren. Het is namelijk wel handig als je allemaal dezelfde tekst zingt. Deze tijd van het jaar is vervuld van mijmeringen. Dat is het lied waar het koor mee begint, vrede. Kerst is bij uitstek het feest dat de hoop op vrede levend houdt. En zonder onnodige angst te zaaien weten we dat de onveiligheid in Europa toeneemt. Het volgende lied mag natuurlijk niet ontbreken. Stille Nacht. Het Christelijk Mannenkoor en het Nieuwe Dieper Visserskoor hebben de handen ineengeslagen voor een mooi concert. Het grootkoor wordt begeleid door Jacob Stam op orgel en Lea Palitsova op piano. De dirigent is Arjan Busser. Ik wens u een fijne avond.
Het is bijna midwinter en liefst hebben we natuurlijk sneeuw en ijs, niet te veel. Dat hebben we te danken aan liedjes als White Christmas van Bing Crosby. De versieringen worden uitbundiger. We zetten een boom binnen en hangen de lampen buiten, liefst knipperend op de maat van Jingle Bells. En ik heb nog geen nepsneeuw gezien buiten, maar het zal vast niet lang meer op zich laten wachten. Je zou vergeten waar het om gaat. Wat er gebeurde zo lang geleden. In die heilige kerstnacht, zingt het koor. Want de nacht heeft een eigen sfeer. En blijkbaar kunnen in de nacht dingen gebeuren die in de werkelijkheid van alle dag te boven gaan. Daarna zingen ze daar ginds in een kribbe. Het begint als een wiegelied voor het kind dat ons de vrede bracht. Het zijn de donkere dagen voor kerst. Het is advent en advenieren is Latijn. En dat betekent dat er iets gaat gebeuren. Uit het duister werd het licht der wereld geboren. Een licht dat ook nu nog zeer welkom is. En daarom zingen we als besluit van dit blokje samen, nu zijt welkom.
microfoon aan? Nee? Het kerstfeest maakt ons altijd wat nostalgisch. De herinneringen aan de kerst uit onze jeugd. We weten nog hoe onze moeders druk waren met alles zelf maken. Koken, bakken, niet te duur, een eigen gemaakt jurkje. En een boom met naalden die je na het feest tot in de zomer uit de vloerbedekking moest peuteren. Het is een bekend feest, toch vieren we het onverwachte ieder jaar weer. Jezus, door uw komst op aard, zingt het koor. Het morgenlicht is opgegaan, het duister werd verdreven. En weer zingen we van vrede. Maar vrede is geen recht of recht op een prijs. Het is een plicht en daar moeten we elke dag hard voor werken. Dan zingt het koor stil in die nacht. Engelen zongen een wondermooie wijs, Kyrie eleis. En Kyrie is de oud-Griekse aanspreekvorm voor Heer. Heer, ontferm u over ons. Stilte is een belangrijk gegeven met kerst, want dan kun je beter luisteren naar de boodschap van wijsheid en vrede. En tot slot zingt het koor Bethlehem. God kwam naar ons toe in een kind, maar er was nergens plaats, nergens onderdak. Het teken van vrede is een kind in een kribbe, klein en kwetsbaar en heel menselijk. Een nieuw begin door de geboorte van een kind.
Oh, hier ligt ook van alles. Nou. Oh, beste allemaal. Wat mooi hè, dat jullie hier vanavond zo fijn konden genieten van het koor. We willen graag even melden dat we zo een collecte houden. Met jullie bijdrage kunnen we namelijk de toekomstige concerten organiseren en onze muzikanten ondersteunen. Elke gift is natuurlijk groot of klein. Altijd welkom. Wordt enorm gewaardeerd. Dank jullie wel en laten we samen genieten van de rest van het concert hierna. Als het goed is gaan we zo gezamenlijk ook zingen. En als moet ik even kijken. Dat was het. We gaan er samen zingen tijdens de collecte. Het was nacht in Bethlehems dreven.
De volgende liederen worden gezongen door 2 leden van het grootkoor, Jacob Bakker en Richard van Huizen. Palis Angelicus zingen zij. Het lied zingt over het brood van de engelen, dat het brood van de mensen wordt. Engelen zijn het symbool van hulp en kracht van boven. Heer, leidt uw arme dienaren langs uw weg naar het licht. Er zijn veel liedjes over Jeruzalem. De heilige stad is belangrijk voor Joden, moslims en christenen. En Nederland heeft zich altijd verbonden gevoeld met Israël, hoewel het land hard bezig is alle goodwill te verspelen. Met het trieste gevolg dat men het verschil niet meer ziet tussen de regering van Israël en het Joodse volk. Jacob Bakker zingt een lied over Jeruzalem, de Holy City. Ik droomde dat ik in de heilige stad Jeruzalem was. Ik hoorde kinderen zingen en het leek of de engelen antwoord gaven. Want Jeruzalem was niet alleen getuige van de intocht op Palmzondag, maar ook van zijn dood en verrijzenis. Uiteindelijk zullen de poorten opengaan van een nieuw Jeruzalem voor het eeuwig Hosanna. Het is een boodschap van hoop. Uw aandacht voor Jacob en Richard.
Last night I lay a-sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem beside the temple there. I hear the children singing, and never as they said, it was the voice of angels from heaven answering. Before the voice of angels from heaven answering. Jerusalem, Jerusalem, lift up your wings and sing, Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And then methought my dream was changed, the sweet no longer rang. I swear the glad Hosanna, the little children sang. The sun grew dark with mystery, the morn was cold and chill, as the shadow of a cross arose upon a lonely hill. As the shadow of a cross arose upon the lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing, Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And once again the scene was changed, new earth seems to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on the street, the gates were open wide, and all to my enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the New Year
We zijn gekomen bij het laatste blokje. Het is nog niet afgelopen, we gaan nog wat zingen. Jacob Bakker zingt nogmaals en zingt de solo in Cantique de Noël. Wat eigenlijk gewoon betekent kerstlied, maar Noël klinkt toch veel mooier. In deze heilige nacht daalde God zo naar de aarde. Hij is de verlosser. Daarna zingt het koor Go Tell It on the Mountain. Roept het uit van de bergen dat Jezus is geboren. We mogen weer op weg naar de stal. Samen zijn rondom het feest van het licht. Dat in vele landen over de hele wereld op allerlei manieren wordt gevierd. Wij noemen het kerst, anderen Diwali of Hanukkah. Wie maakt uit welk feest het belangrijkst is? Wie mag erbij zijn? Wie het hardst roept, heeft die gelijk. Het waarom is niet altijd duidelijk. We worden veel te wantrouwend naar elkaar, met lelijke woorden en afschuwelijke daden. Een oud spreekwoord luidt: wie wind zaait, zal storm oogsten. Laten wij bidden dat de storm gaat luwen. Dan wens ik u een rustige kerst. Ik neem vast afscheid van u en graag tot een volgende keer. Minuit chrétien, sur l'heure solennelle, allons adieu de Candidus cadeau. Ore facer la tâche originelle, a dit son père, à retire le courroux. Le monde entier tressaille l'espérance à cette nuit qu'il lui donne son feu. Peuple hâte-nous, attends.
Zo, geëerde, vriendelijke, lieve bezoekers van ons kerstconcert. Genieters van zang, zou ik zeggen. Want die mensen zijn hier alleen maar. Ik zie de burgemeester zitten. Top dat u er bent. Dat u niet voortijdig weggelopen bent, zoals vaak wel eens in de politiek gebeurt. Maar hier moet dat niet gebeuren, denk ik. Gewoon niet weglopen, blijven zitten. En u bent gebleven. Heel fijn. Het is jammer dat het afgelopen is vanavond nu. Maar laten we met deze boodschap, zoals we dat hebben gehad, ja, er komt nog een paar dagen achteraan natuurlijk. Voornamelijk eten, drinken en vrolijk zijn misschien wel voor sommige mensen. Maar het gaat om het kerstfeest. Het concert van de mannenkoor, het nieuwe Diepe Visserskoor en het christelijk mannenkoor Den Helder is weer voorbij. Beide koren werden vanavond een beetje in elkaar geschoven. Voor u niet altijd herkenbaar, denk ik. Of u moet de mensen kennen die bij het ene koor zitten en bij het andere koor. De blauwe vlinder maakt het een beetje gemeenschappelijk. Dat je zegt van oké, het is allemaal één club. Mooi dat de beide koren zo samen konden opereren. We hebben als koor met liefde voor u gezongen. In de liederen heeft u duidelijk kunnen merken waar het in deze tijd om gaat. En dat komt allemaal door die ene geboorte. Meer dan 2000 jaar geleden. Jezus is er niet voor niets op deze aarde gekomen. Een man met een missie. We zingen er nog steeds van en dat zullen we blijven doen. We zijn dankbaar dat we onze stem kunnen gebruiken om Gods lof te zingen. Voor vanavond, dank u wel voor uw komst naar ons concert. Want, zeg ik altijd, zonder u was het maar niets. En er is anders gebleken gelukkig vanavond. U was er, dus wij hebben een mooie avond gehad. Goed gebruik geeft altijd aan dat we een aantal mensen van de medewerkers gaan bedanken. Even speciaal een bloemetje. Jan, ja, jij wil nooit. Ik wil graag een aantal mensen even naar voren hebben, op een rijtje hier vooraan. Zodat we ze met goed fatsoen een bloemetje kunnen geven. Dat gaat om Arjen Busser, Lea Paliksova en haar echtgenoot Jacob Bakker. Richard van Huizen, Jacob Stam, Frenka, waar ben je gebleven? Frenka Tesselaar en Jan van der Worp. Ja, hij wil niet, wil nooit, maar Jan, probeer. En aardig zo zijn, aardig gezegd, een applaus voor de mensen. Eerder zo goed aankondigen. Ja. Jacob, ik zie de organist teruglopen naar de plek waar hij hoort, namelijk op de bank achter het orgel. Want we hebben de man nodig bij de begeleiding van het alom bekende Heere zij God. De tekst staat in het boekje afgedrukt. De tekst is niet zo lang, maar door de herhaling leer je snel, denk ik. Was op school vroeger zo. Repeteren heet dat, geloof ik. Repeteren. Jacob, ga je gang met Heere zij God. We wensen u een goed wel thuis en fijne dagen. En tot de volgende keer.